Het is een nationale vrije dag, wanneer we in gesprek gaan met the one and only. Ik moest hem een paar keer bellen en ik moest hem een paar keer afzeggen. Maar ze zeggen de aanhouder wint. En dus, vandaag mag ik... Het is niet mijn eerste interview met hem. Ik heb het ook al gedaan, jaren geleden. Maar vandaag mag ik weer. Dag meneer Imro Lioani. Dag mevrouw Rosita, leven lang. Van wie? Valk boom. Oké, mooi zo. Na jaren was dat Ja. Zoals gewoonlijk. Ja. Maar nu gaan we praten over die Kaseko. Aha. Die echte Kaseko. Die Kaseko van... Toen Ja. en nu. Ja. Nou, eigenlijk toen. Toen. We gaan die Kaseko van nu gaan we... Ik Een wil die beetje geschiedenis... achterwege laten. Ja. We gaan praten over die geschiedenis van Kaseko. Aha. Want hoe kwam Imro in aanraking met de Kaseko? Mooie vraag. En dan ga je een mooie antwoord geven. Ik ben begonnen met een shows hoor. Met Oscar Harris, Ruud Seedorf, Alfons Willema. Ja. En Talia Bellevue, Star. Snap je toch? En nadien is een man bij me geweest. Ik wist nooit dat die man naar me zat te kijken in Bellevue. En toen die show was afgelopen, kwam die man naar me toe, Hermano. Iboy. Kijk naar die man, want ik hou niet van dat woord toch, Iboy. Wat zei je niet? Dat Nou, man. woord, die boy. En dat niet bij ik ben bij Orgo toch. Oh, dat ooro dat ben je. Toen had ik 22 jaar. Oh, oké, ja. En toen heb ik gezegd, wat wilt u met mij? Maar ik niet nog zien een band. Ik zeg ja. En toen een band Golden Star waren militairen erin trainen. En ik heb een mooie woord gegeven en ik ben gaan optreden met Golden Star. En toen die mannen me hebben gehoord, zijn andere mensen bij me geweest, zoals Parani van Latinos. Ja. Ik heb 10 jaar met Latinos gespeeld. Ja. Ik heb 10 jaar met Mighty Philip gespeeld. En daarna heb ik mijn eigen band Eigen voor band. het X-Masters. Oké, we contapatori dat dadelijk. Maar, ja, want we zitten gewoon ergens in een tuin, dus af en toe krijg ik een paar insecten. Dus neem me niet kwalijk, het hoort erbij. Ai. Ja. Maar oké, dus de muziek die u zong met Oscar Harris en zo, wat voor muziek was dat? Was dat al Kaseko of was dat... Nee, ik zong Broek Benton liederen. Oh, oké. En toen kreeg ik de naam van Mr. Anton. Mr. Anton. Ja, Oké. omdat ik Broek Benton liederen naar voren bracht. Ja. En mijn beste is maar ze zat in dat ik ben. En daarna, jaren 60? Ja. 1960 ja. 1960, Ja. oké. Golden Star. Wie waren de mannen die zaten in Golden Star? Ja, toen eerst Stanley Deventer, militair Watkin, militair Macintosh, Van der Wees. Ja. Maar dat waren mannen die in... Hugo Faber. Oh ja, die naam ken ik ook. Ja. Maar dat waren de mannen die in de kapel zaten. In Triskapel. Watkin en Macintosh. Zaten in Triskapel. Yes. Oké. En welke nummers, hebben ze eigen nummers geschreven? Nooit. Nee? Nee. Dat soort kasikopoku de bezingen. Een beetje alleen goed dit ook. Oh, welke nummers waren dat? Visman Boto, Lena Boto Doro, met Puro Grajing. Ja. Een heleboel. En ik heb zelf ook geschreven hoor. Maar meer dan deze heb ik Surinaamse soul Ja. geschreven. Ja, want we kennen Imro van Kaseko, maar ook van mooie soul. Ja, het staat als een paal boven water. Ja, man. absoluut. Ja. En dat met kastende. Ja, tuurlijk. Oké, maar voor zoeken door naar de band. Wat is Kaseko? Kaseko, kijk, men heeft die naam Kaseko gebruikt. Maar dat ding is Kawina. Oké. Ze hebben die naam veranderd in Kaseko. Kaseko is Spaans. Oh, Ja, ja, wat betekent het dan? I don't know. Oh. Met dat ik geen Spaans, maar nog altijd is aan dat. Ik zing ook een beetje Spaans hoor. Ja. Ja. Cuando calienta el sol, al que la playa, siento fuerte vibrar cerca de mí. Ja, man. Oké.
Dus Kaseko is Spaans, maar hoe heeft u dat gehoord? Van wie heeft u dat gehoord? Van oude mensen hoor, oude muzikanten die al gestorven zijn. Ja hoor. Nou, dat hoor ik voor het eerst. Want dit dat Kaseko is Kasele Kore, dat is Frans. Dat takkie. Breek het lichaam en zo. Dat Nou. betekent het. Al weet men het niet meer, wat is erbij vroeger. Ja. Hoe pleit ik deze sabi. Ja, Wat ik niet weet, kijk je zeggen dat ik niet weet hoor. Ik ben maar right to the point. ja. Oké, maar hoe speel je Kaseko? Welke instrumenten hebben we nodig om Kaseko te spelen? Toen u tenminste Kaseko speelde. Nou, toen was het gewoon met die biji pokoe. Die grote scratchy drum drum. toch. En die grote drum, want Kaseko werd niet met grote drum gespeeld vroeger. Met een kleine ronde drum. Is Toch? het die snare drum? Die snaardrum, Ja. ja. En meer van dergelijke, maar niet met die grote drum. En in Gigrani Pegrani moest die, hè. Die grote drum is in de Kaseko ingevoerd door Weilen Mighty Philip Oké. en de Kaseko Masters. Ja. Ja, Dus die scratchy drum. ja. Is ingevoerd door Mighty Philip. Het was er al. Hij heeft het teruggebracht misschien. Nou, ik denk het niet hoor. Fransje Gomez heeft het overgenomen van hem. Ja, zo. Kaseko. En Kaseko is mijn god. Hoezo? Bilop Kaseko Morala Boko. Maar zei de ilok Kaseko zo? Sam mooi zo naar Kaseko. Ik ben een nationalist. Ik ben een Surinamer. Ik ben een Surinaamse zanger. En ik probeer altijd Kaseko te verheffen. Dat is altijd mijn wens geweest. En het is gelukt. Oké. Ja man, Ja. Want wat voor positie had die Kaseko dan? toen der tijd. Nee hoor. Het had geen positie. Ik geloof dat jij die positie hebt gebracht. Nee man. Die Kaseko had geen positie. Nee? Nee, Kaseko werd vroeger niet gewaardeerd. Dus krijg je het tegen aan het. Kaseko nog bij dit man, nog bewaardeerd Kaseko. Ik ga je een voorbeeld geven. Ja. Ik zat op school. Maar met belop muziek, ik luisterde naar de Avros. En Avros bedrijf wel eens van toen ze naar poppen. En je weet soms je playhuisje dat mee op het erf. In de Zwarte Hoevenbrugstraat. Daar woonde mijn moeder. Ja. En dan heb ik een wijsman boterblik genomen. Een kota deksel. Dan komt een, hoe is dat ding? Bijna band voor een fietsband hier. Dan kwam Minanga weer een bij play pokoe. Hoor mijn moeder nog. Jongens, jullie zijn zo verniegerd. Ik ga die blikken weggooien hoor. Je weet wat toen was mijn moeder heeft 9 kinderen opgebracht. Maar alleen zonder man. En mijn moeder was streng, dus ja, wie is aan mij tegen. Ja. En je houdt van voetballen, als je die dingen niet weggooit, ga je niet meer voetballen. Zo is het begonnen met Kaseko. Ja. Want dan zong ik die liederen van Max Wojski. Oké. Oh. Kono loisi lasi, miera bobo teken. Yes banasi, yes ami teken, yes banasi, yes. Zo is het begonnen. En mijn moeder, er was een man daar, om bij ons een haven. Om Willy krijgen, ik ben karama opering. Oh, die man had vrouw Ella, die baboy, ja, van boy, die baboy. En het is uitgekomen. Ik was lieveling van mijn moeder. Man. Ja. Kindnummer hoeveel was u? Huh? Kindnummer hoeveel? Ik, Ja. tweede. Oh, de tweede. Oké. Mijn moeder heeft 9 kinderen gebaard, 6 meisjes en 3 jongens. En zingen ze allemaal? Die 2 jongens zijn al overleden, Oh, oké. jaren. Ik ben alleen tussen die 6 meisjes. Maar de trouwen zing je toen? Nee. Je bent de enige die zingt? Ja man, Oh? oh, als jongen Ja. van mijn moeder. Ja, van mijn moeder. Oh, oké. Ja. Maar ik heb ja, ik heb mijn lijptje ook. Dat toen sabi. Hoeveel waren het er weer? Toen had ik zoveel. Maar ze zeggen dat is een echte Pokémon ding, al die kinderen. Ja, ze is allemaal jongetjes.
Al die kinderen heten Leonie. Ja, man. Oh. En die ene die de band draait nu is Dwight Leonie. Oh, dat is een zoon. Dat is gewoon een van die zonen. Eén van ze. Ja. En hij zingt lekker in pannen. Am durf. Oh man. No man. Hij heeft zijn eigen stem hoor, maar ik heb de mijne. Oh, oké. Maar alleen van pa. Hij heeft het overgenomen. Ja. Ik mag niet klagen, maar het gaat hoor. Ja, oké.